Vandaag zijn we start met de standhoudersvergadering in de Posthoren in Dokkum. Ja, een evenement als een expo dat zit natuurlijk net samen. Daar gaat heel wat om vrouw. En om alles in goede baan te leiden hebben we San Janne georganiseerd om even met alle standhouders even de laatste nightjes even terug te nemen. Even de wet en regelgeving terug te nemen en ook de brandveiligheid. Wat we van Janne al bespreken, dat is invoer van goederen, brandveiligheid, we moeten even omtinken. De bronwacht zal ik controle uitvoeren op de expo en ook het calamiteitenplan. Wat als er een calamiteit plaatsvindt, we hopen het natuurlijk net. Voorkomen is beter dan genezen, maar we moeten natuurlijk ook even maar erop praten wat we dan doen.